Dan nog enkele andere punten van zorg die bij mijn fractie leven en die ook door verschillende collega's hier zijn genoemd. In de wet wordt ook gesproken over meldingen van zogenoemde derden. Dat zijn niet overheden. Ook deze derden kunnen risicoprofielen gebruiken, zoals we in het verslag terug kunnen lezen. Graag ontvang ik een nadere toelichting van de staatssecretaris. Hoe wordt bepaald wanneer er sprake is van derden met een zogenoemd gewichtig maatschappelijk belang? En waarom is het nodig om te regelen dat zij ook op basis van deze risicoprofielen meldingen kunnen doen? En welke afspraken wordt met deze derden gemaakt over welke risicoprofielen zij mogen gebruiken? En hoe wordt voorkomen dat deze risicoprofielen mogelijk discriminerende gegevens bevatten? Laat ik het daarop houden.